Als je goed bent voor de bomen in de buurt, krijg je elke dag een heel klein beetje terug. Iets bijzonders dat je hele leven duurt. Een cadeau aan jou is gratis, frisse lucht. Hey, doe! Ja, je wint er al. Ja, het is wel wat check die, wist en zeker. Maar ik wie krijg even het verske ontspelen van een nationale boomplantdag. Maar dat wie oranje wieken. Maar dat wie echt de wieken van de hemeldij. Wat voor dij? Ja, de hemeldij. We hadden smoordrok, dus we gaan gauw verder. Maar het nice van. Deze F-16 mat mij nog een stukjes wat oren het loftrom boven Libië in de gaten houden. De strieljagers komen van de vleenbasis Ljouwert. Vleentuigen die boven Libië vleenen, moeten ze onderscheppen. Ze doen dat door contactenziekten en waarschuwingssignalen te jan. Hiermee beschermen ze de mensen in Libië tegen bombardementen van haar eigen leider Gaddafi. De ouderen in Kolmenpomp ben verleden weekend maar verwend. De band van basisschool De Wegwijzer uit het dorp haar pannenkoeken van ze bakt. Dat dienen ze om het Nationale Pannenkoekendag weer. Honderden band uit heel Nederland dienen erom mee. En doet de pannenkoeken kleer weer, mochten ze er lekker van smullen. Hoe smaakt het dat? Heerlijk. Heerlijk. Zijn nooit de best daar. Ja? Ja. Zond manjetemoorn 9 uur mag er net meer ijszacht worden. Er binnen haast 6000 liephaaien voen en dat is het maximum. Alle ijsziekers hebben bericht kregen dat ze het veld net meer inmaaien. Snijtemorgen heel betiert om 6 uur konden band en volwassenen in een live-uitsturing van Radio 538 actiehield om woordgeld aanbieden. Radiostation 538 houdt deze week terug het hele land actie van woordgeld en wie snijn in het WTC in Ljouwert en op het Jereveen. De actie leverde dit weekend een paar duizend euro op. De band van groep Zaan van basisschool Het Haskerplak uit Oude Haske die in mei aan de hemeldij. Hey, dat riemt. Doch stel mij aan de hemeldij. Maar de hele klasse gaan ze rommel oprijden in het kader van de Milieuweken. En Wieken waarin het milieu centraal staat. Het is geweldig dat je mij saffelen bij binnen. We hebben zelf al een hele schijne gemeente, maar je hebt zelf heel te verzwaren dat er nog schijner wordt. Ik zou zeggen, net meer stenen, maar rennen. De gemeente stelde de kliko-bakken en prikstokken beschikbaar. En de band ging jeder al oefenen voor het maken van muziek door het slaan op die bakken. Ze nemen het Trommel de Rommel. 1, 2, 3, 4, hou en sta stil. Het zou wel heel mooi wezen als alle gemeenten meedoen aan de hemelweken. Want dan ben alle band bewust van wat ze uit het ruit smeten. Of van bij de fietswaai op de grond smeten. Dus we rennen maar al eerst even richting voorbij het dierenpark. Dan zoen je hem eigenlijk zelf groepjes maken. Dan is het tijd om de prikstokken en bakken uit te delen en op paard te gaan. Als je hem nou hier straks oorsteken en je gaat eerst hier over de stoep linksaf en je gaat dan naar het witte weg en van het witte weg dan komen we erom. En pak Wiggy! Een drainagebuis. Zonnebril. En een telefoon. Ik gooi eigenlijk iets nooit op een strut, altijd in de prullenbak. Dus mijn eigen rotzooi laat je net tussen. Papier doen we in de papierbak en skielen doen we in de skielenbak en prullen doen we in de prullenbak. Ik vind het wel leuk dat we troep opheffen. En ja, dat we volle dagen voor het milieu. Ja, dat doet het heel goed. En daar gaat het om. Het is leuk om goed met het milieu om te gaan. En heel belangrijk ook, want we moeten nog wel een heel skoft op deze ierde omrennen. Het is natuurlijk wel prachtig dat de band
hoe jonger, hoe bewuster van hun eigen leefomgeving binnen. En dat ze zo betiet mogelijk mooi krijgen hoe belangrijk het milieu voor u is. Later die dag stappen de band op een fiets naar Ecopark De Wierde om de rommel voor te brengen. De Wierde is een groot stadplak dat alle rommel samelen en sorteert wordt. Een mooie kans om eens te zien hoe het zo in zijn werk gaat. Hartstikke leuk dat je hem een hele grote karre vol met zwerfafval bracht hebt. We gaan dadelijk even zien wat er precies met dat zwerfafval gebeurt. We zorgen dat het in de bunker terugkomt. En dan zien we hoe het verder door de installatie heen gaat. Maar dat maakt wel veilig, want je weet er niet wat er al tussen de rommel zit. Dus helms op, bril op, jasjes aan en een kapje voor de moeder. De rommel die we hier gebracht hebben, die is beslist net voort. Daar proberen we nog zoveel mogelijk waardevolle grondstoffen proberen we daaruit te scheiden. En daarvoor hebben we die scheidingsinstallatie hier. De plastics die worden nog neu scheiden en die worden weer opnieuw producten van maken. Vliestruien ben heel bekend, de bermpjeltjes. Zo wordt uit alle rotzooi ook nog van alles waaihellen om wet te broeken. Een vliestrui wordt dus van al de rommel maken. Dat is toch net een jongen. De band van het Haske plak uit Oude Haske heeft heel wat opstutsen van deze hemeldag. Nou, en wij ik. Ik zal je de boel ook eens een beetje opreden. En Aliet, die je bijna niet ziet. Ah, ja, daar is ze. Aliet! Aliet! Hé Reinoud! Zie je hier een beetje? Nou, ik had een guld net in je. Nee, grapke, ik bedoel dat je stevig waait. Maar ja, het is haast altijd zo, hè, vlak bij de zee. Wist u eens wel wat er Wien bij komt en wat Wien precies is? Nou, gewoon, zo. Ja, nee, ik zal het je eens even precies uitlessen. Wien, dat is eigenlijk gewoon lucht. En lucht, dat is overal om ons heen. Binnen of buiten, dat maakt het niks uit. En lucht, dat liekt het niks. Maar lucht is wel iets. We kunnen lucht om ons niet zien, maar we kunnen het wel voelen. En iets dat iets is, dat had ook een gewicht. En ik kan dat zo niet wegen. Maar als ik mijn hoorn zo hoor en ik voel hoe de wien huts in mijn hoorn omblaast, dan voel ik eens het gewicht van de lucht dat in mijn hoorn aankomt. Stel nou dat, hè. Ik zandbuis van 1200 meter hoog meidje in de zoe. Dat ben wel 40 tjerken toren boven op elkaar. Nou zo, alle lucht in die buis lieke volle wegen als deze buis mijn wetten. En die lucht die zit vanzelfs boven uw hollen. Dus het gewicht van die lucht dat drukt op uw hollen. En dat nemen we luchtdruk. Maar nou komt het. Die luchtdruk die is niet altijd gelijk. Zo. En dat is de schuld van de zinnen. Want de zinnen die maken de lucht warm. Warme lucht gaat omheen. Maar de zinnen skien vanzelfs niet altijd een oeral lieke bot. Dus op het ene plak, zie ik het al, gaat dat vlugger als op het orenplak. Er zou ontstaan in de lucht luchten die het onheeg willen, die het zakje willen, die botsen met elkaar. Nou ja, het is de boppen in de luchtijs in grote chaos. En zo ontstaan de gebieden met een volle lucht in de lucht en gebieden met volle minder lucht in de lucht. Hege drukgebieden en lege drukgebieden.
Een hege drukgebied en een lege drukgebied binnen in het echt niet skieden van elkaar, zoals bij deze twee bakken. Nee, ze stenen met elkaar in verbinding. En lucht doet precies hetzelfde als wetten als het met elkaar verbonden wordt. Het streamt van de hege druk naar de lege druk. En in de lucht gaat ook correct zo. De lucht die stroomt van het hege drukgebied naar het lege drukgebied. En vaak is dat een reis van wel honderden kilometers. En dat, Reinoud, dat is nou Wien. Wien is niks oors als lucht die het onderwijs is van een hege drukgebied naar een lege drukgebied. En hoe groter het verschil tussen een hege druk en lege druk, hoe harder als het waait. Logisch. En omdat die hege en lege drukgebieden heel iets van vorm en van plak verrooien, door de schuld van de zinnen, is de Wien-ijs altijd onderwijs. En soms moet je reisschema wel eens een beetje ompassen. Dan draait de Wien. Nou, Reinoud, zo zit het met de Wien. Alsjeblieft. In de wind en in de warme zinneschijn. Er is altijd weer u lied en zij maakt het mij zo blied. Ach ja, wij maken maar even gauw naar het Natuurmuseum. Waar is Grutter? Nou, die zwan die is grutter. Maar er zijn volle meer verschillen. Ja, ik heb bijvoorbeeld die vjerden en die zwaan wel. En ik ken ik net vleernen. Ik heb hier een wjuk van een kop. En ja, eens als je die wjuk met een trofsnijder zoen, dan lijkt het dat een hele protte op de wjukken van een vleentoeg. Ja, maar als een vleentoeg vlucht, dan binnen die wjukken die binnen stil. En als een vogel vlucht, die beweegt zijn wjukken. Ja, daar heeft wel een beetje gelijk aan, maar ja, net heel dal. Dat is naar een waddeneiland is en er zit op de boot. Binnen een hele protte van deze koppen die er achter de boot aan zweefje. En die broeken dan de wien die zo'n boot eigenlijk maakt, broeken ze om op te zweefje. En als ze zweefje, kost het dat volle minder energie als dat echt vleeren moeten. Wat ik nooit snap is hoe die vogels in de lucht blijven kennen. Een van de geheimen van een vogel is dat hij hele lichte botten heeft. En ik heb hier een bot van een hazen en een bot van een vogel. En zoals je hem schenken is het bot van een vogel heel hol. En die is dus ook heel lucht. En ja, dat is eigenlijk een van de geheimen waar toch een vogel vleeren kan. De band van de Prins Constantijnskwallen uit Ljouwert die in mei onder Nationale Boomfeestdag. En ze gaan mij vragen om erbij te wezen. Ja, hallo, ik ken het alles tegelijk, dus ik ga mijn tweelingbroer even op paard sturen. Dit is een lied voor de Nationale Boomfeestdag. Het is een hele mooie dag. We gaan vandaag bomen planten en we zijn hier met allemaal kinderen. We gaan een heel mooi liedje zingen en dat heet Het is tijd. Als je goed bent voor de bomen in de buurt. Op het binnenplein van het Fries Natuurmuseum is groep 6 van de Prins Constantijnschool uit Ljouwert aan het jongen. Ze doen dat onder leiding van een heel bekend jonger en tv-presentator. En Joert is het dus feest. Het is Nationale Boomfeestdag. Het is onzinnig dat de mensen voor het geld. Joert zullen deze band met een soort willen bjemplantje in de Ljouwerterbosk. En het ruisje daarheen is ik al een feest. Voor ons geld. Als we straks maar aan zuurstof moeten hapen, vind je onze wereld mooier dan misschien. Als er straks geen stukje groen meer is te zien, dan wordt het tijd om iets te doen. Aan een zorgeloze toekomst, aan je eigen stukje groen. Want als de bomen en niet... De gemeente Ljouwert had een pad van de Ljouwerterbos kleermaken voor het plantje van nieuwe bjemkes. Pieter Dauma van de gemeente Ljouwert doet eerst even voor hoe je de bjemkes het beste plantje kennen. Nou, dan mag je een beetje zo een beetje aandrukken met de voet, goed aandrukken. En de boom wel proberen recht te houden. Ook aan de andere kant een beetje stappen.
Dit is een iep. En de iep die heeft zijn knoppen. Eerst aan de ene kant van het takje. Hier, en die. En dan aan de andere kant van het takje, precies op de helft. En dan kun je zien, dan krijg je van die takjes die zo aan weerskanten van het takje zitten. Boomplantdag, waarom moet dat? Nou, als iedereen hebt geplant hier in het Lauwerbos, krijg je een heel mooi nice stuk bos. En dit wordt dan het bos, dit gedeelte wordt van de Prins Constantijnskwallen. Die BM die zorgt voor meer zuurstof, dus ja, en de meeste kappen BM, dus moet ik weer naar je aanplantje. En nou, zet je hem schenken en ik heb nog wel even fruit, dan kan je wel 4000 BM staan, dus we hebben nog wel werk, joh. We planten hier nu 4 soorten. Dat is een eik, iep, es en els. En dan is het de bedoeling dat de hoofdboomsoort eik en iep wordt. En de andere boomsoorten, dat zijn dan de els en de es. Nou Reinoud, nog een prachtig succes met die programma. En zoals Schenk is, ik ben er ook bezig met de BM-plantje. En ik ben nog wel even bezig, dus ik show die hele week tussen weg. Hiep hoi. Ja, houdo en succes met die 4000 BM, broerke. Nou, die ben nou wel even onder gong. Hast u trouwens al een mooie Maitietsfoto opgestuurd naar onze checkhives? We hebben al aardig wat binnenkregen en over een paar weken maak we de winnaar van de mooiste foto bekend. Tijdens basketbalwedstrijden wordt er soms toch één speler wel meer dan 10 keer scoort. En dat kan samen eens terug deze tricky truc komen. Ik ben Sonny Waldek en ik ga de dunk doen. CBS de Tourmaline in Frencher. We hebben hier een actie voor squallen, steeggoed voor Liberia. En we zijn ook direct bezig met de Afrikaanse markt. Kom je mee? Waarom heb je deze kleding aan? Omdat wij Joort een actie hebben voor Afrika en alle meesters en juffen hebben Afrikaanse kleding aan. Nou, en dan zullen wij erin erbij zoals de mensen in Liberia, denken we. Wat doet hier eigenlijk? Dingen voor capejes, zoals deze mooie totenpalen. En we gaan zelf maken kaarten, armbandjes en boekenleggers. Wat weet je van de actie? Wat ik van de actie weet, dat we Joop bij elkaar helpen voor een squallen in Liberia. En misschien dat we daar ook zoveel heel bij elkaar helpen dat we er zelfs wel wc's maken kennen. En misschien ook wel lesmaterialen van de band bij elkaar helpen kennen. Bij deze Afrikaanse merk is ongeveer €1000 ophellen. En dat vonden de band nog net genoeg. Om nog meer geld op te hellen, bleun de band uit groep 8a nachts op squallen. En ja, dan moet je wel wekker blijven. Bij deze sponsoractie werd nog eens €1000 verdienen. Voor Liberia. Nou, dat lijkt lekker. De hele nacht een beetje opblijven. Wat zul je in Burgwest hebben? Krekte als de band van de Sint-Raad Bouderskwallen in Gonriep. Zij die in mei aan de sponsoractie Walk for Water. Maar 6 liter water op een reg rond zij een tocht van 6 kilometer. Waarom? Dat zal ik je vertellen. Band in Myanmar, dat in Zuid-Eerst-Azië leidt, kunnen net samen even de kraan draaien als ze water drinken willen. Ze moeten vaak kilometers erin om water te hellen. En als dan één keer bij een waterpomp bent, neemt vanzelf zo volle mogelijk water mij weer om. In Gonriep weet de band nou hoe zwaar het is. Maar deze sponsorloop gaan ze meer dan €100 ophellen. Dit geld wordt gebruikt om in Myanmar meer waterpompen del te zetten, zodat ze net meer zoveel hoeven erin. Het tweede bericht. Squallenmeerske Pieter Jelles in Ljouwert had vreed een prijs gekregen voor homo-vriendelijke squallen. Nee, dat beschouwt net dat er alleen maar homo's op deze squallen zitten. Maar het is zo dat 1000 leerlingen van Pieter Jelles een papiertekenen hebben met de belofte om het woord homo net als geldwoord te broeken. En dat is vanzelfs goed nice, want het woord homo als geldwoord broeken, dat slaat het vanzelf nergens op.
En had ik nog een tweede bericht. Weet je het nog? Basisscholen Het Holdernest in Harkema won op 10 februari de Frieske Onderwijsprijs met haar project Kids & Company. Woensdag 30 maart is de landelijke finale in Amsterdam en ze gaan een presentatiefilm maken. Dagen van een week gaan we op het vlog. Gekomen over terug. Ik hoop dat je het leuk vond. Zin, tot ziens, goodbye. Nou, dat ziet er goed uit, vrienden van het Holdernest. En een grote succes daarin, Harkema. En haak het allerlaatste bericht. De band van de katholieke basisschool Het Klimmerblad uit Sint-Niek hebben €6.000 bielkodraft voor een sponsorloop. De opbrengst van deze actie is bedoeld voor pater Ide de Lange, die in Ethiopië werkt. En dat weer toch even deze week. Na je weekend check ik je weer. Houdo!